In Rieses hebben een onderscheid tussen groot en groot, bloot en bloot, rood en rood. Als je dat verschil niet hoort, is misschien uw twijs niet zo groot. Dat heeft te maken met Oud-Saxisch en ook daarin waarom als wie twee verschillende o's hebt in de Nisaïsche schriftwijze. Wie schreeuwt de o met een u en de o, de vlakke o, als oo. Dat heeft weer te maken met het Oud-Saxisch. In het Oud-Saxisch hij een o met een dekken erop. Dat is bij ons in het Rieses een o, o, en je had een o met een links streepje erop. En dat is bij ons nog altijd een vlakke o. Andere dialecten, zoals het Sallands, is den o met een dekken erop nog steeds een o. Maar den met een links streepje erop is een oe. Hetzelfde als in het Hollands. Hoe het Rieses een onderscheid heeft tussen groot en groot, is dat in het Sallands groot en groet. Groot is ting oude klein en groot is een groot. Bloot is dan zonder kleren en bloot, dat wordt iedereen in de orde heeft. Daar zit dus klankverschil in. Hoe haal je dat uit elkaar? Durf je te kijken naar andere spraken? Als wat in het Hoogduits een AU heeft, auge, aug, rauch en baum, dat schrijven we ook met OU. Ogen, oog, rook en boom. Kun je allemaal hartstikke mooi overheen. Heb het woord in Duits en in het Nederlands de oe, dan schrijven we het met dubbel O. Roes, groet, groot. Voes, voet, voot. Hoed, hoed, hoot. En zo kregen we als te hopen.